Goeie en welkom bij de eerste SKS Scootjesielwedstrijd van 2017. Traditioneel starten we vanzelfs in grauw. Werd de omstandigheden heel mooi binnen om weer een splinternij kampioenschap te openen. Mijn naam is Freek Wijma. Naast mij zit Eelke Dijkstra, bekend als oud-skipper van de IFGS. Ik als oud-kampioen. En together zullen wij jou vanmiddag zo goed mogelijk op een hichte houden van de ontwikkelingen van de allereerste SKS-wedstrijd van dit jaar. We zitten vlak voor de start. Alle 14 scootjes ziekje haar plakje. En Eelke Dijkstra, de start, dat is een wezenlijk onderdeel van een wedstrijd. Ja, steeds meer. Skippers trainen zich er echt helemaal suf op. Vooral op dit snelle wetter. Kerst een snelle skipper. Maar als net een oorskip voorbij bent, dan helpt hem net niet. En dus zijn we extra nieuwsgierig dit seizoen naar de ontwikkelingen. Want ja, de vloot die is misschien wel jonger als eer tevoren. Als je sjocht de meesten naar de man die Sint-Wurg aan het helmhout zitten. Jong kerels die het tafvoegt binnen aan de vloot. Ik neem even een Klaas Westerdijk. Hij zit op de hele moanne. Hij vervangt Berend Mink. Of hij volgt Berend Mink op. Bij het Jereveen zien we Sietse Brouwer aan het helmhout. En bij Langwar, daar zit Jaap Zwaga. Net helemaal nee, want die is al jedderskipper West bij Langwar. En bij Ljouwert, daar zien we Willem Zwaga. Hij is de opvolger van Sietemeter. Jonge jongens die het gretig om dit kampioenschap beginnen. En we hebben heel benieuwd naar binnen wat ze in hun mars hebben. Jezus. 10 minuten oer 12, dan zal het startschot lost worden. Maar voor die tijd, in die 10 minuten, moeten alle scootjes ziekje om de meest gunstige positie bij de startlijnen. De Kotter 7 Wouden, dat is bij de heegste boei. Waar de commissie Grauw op zit. Mooie petten op. En het is zaak om, als je uit die startlijn waar komt, dan komt het gelijk al bij de wal te landen. En dan moet je de romte voor de wal vregen. En als dan in de heegste positie leidt, ja, dan is het een hele mooie uitkomst om als eerste in de 10 te komen. De 10, het smelle wetter, dat de Bikmar en de Ier met elkaar verbindt. Ja, en dan is het even de vraag welke skipper de zenuwen het best onder bedwang had. Twee ballen in het startskip. Dat betekent dat we nog in de startprocedure zitten. Want hoe werkt het hier precies, Eelke? Dit is ik weer specifiek voor de SKS. 2 gele ballen, heel simpel. 1 bal 4 minuten, 2 ballen 10 minuten. Dus we zijn nu binnen de 10 minuten voor het startschot. En dit moeten alle skippers dus goed in de gaten houden. En dan is de truc eigenlijk om op volle snelheid, volle gong, oer die startlijnen te gaan. Precies op het moment dat de klok op 0 staat. Dus dat je echt start te maaien. Ja, het is altijd de ideale positie is dus weer op een lijn hoe de wien. Je ziet in je startboei, dan aan de andere kant van de lijn loopt nog zo'n oranje boei. Die loopt recht op de wien. Dat betekent dat er net in één keer woestelijk is, of net recht terug te missen. En die
lijn loopt nooit helemaal gelijk. En ik had er gelijk een vlaagjes en krijgt, steeds maar bij die ene boei, krijgt even wat voordeliger geweest dan bij de oren te starten. Maar ja, als ze dat alle hier in de gaten hebben, dan zitten we een heel soort skippen. En dan heeft er weg geen voordeel van. Ja, en dat maakt die start extra spectaculair. Want het is net alleen nog dat je zelf alles goed doet en dat je de volle snelheid hebt. Maar dat is ik zien, bij leidt de concurrentie. Leidt die boven jou, onder jou, komt die uw bakboord, komt die uw stuurbord. Bij alle factoren waar je rekening mee houden moet. En dan kun je je voorstellen dat er dan 14 scootjes dwaande binnen het beste plakje te zitten. Dat er soms van enige chaos wel sprake is. Dus hier al even dat er een mooi koeltje staat. Het is een westenwien. Windkracht 3 om het fjouwer. Piet Paulus maar zei dat het in Taftaan niet meer kent, dat er nog wat buien komen kennen. Zelfs tot 6 is het met dat al een heel soort. Maar ideale omstandigheden. Shut ik onder wolken erachter. Prachtige loften. Mooie gang. En in dit geval hebben we het dan over Klaas Westerdijk. Een van die debutant-skippers. De jongste in de vloot. 22 hier. Bij de hele mannen. En wat kan hij zien laten in zijn allereerste wedstrijd op het hoogste niveau? We zien de geel rode streep te vlagen op een kotter. Dat betekent dat in mijn optiek bij de SKS heel dat aanbevolen is om zwemvest nog te hebben. Zal ik even zien op de skippen. Daar is 4 minuten schat. 1 bal naar onderen, dus je kan mij aantellen. Over 5 minuten is de start van de SKS 2000 Santjen. En nou worden ze wel zenuwachtig de man. Ja. Als die een keer maar uit mijn eigen ondervinding echt door de line heen best en verlost best. Ik al best aan mijn laatste, dan kan je een wedstrijd beginnen. Maar nou is het echt nog wat haasten. Ja, en Sikio favoriet. Hele verschillende koersen. Er ben gewoon oer stuurbord, er ben gewoon oer bakboord. Waar had het goede plakje? Het is aantellen, hoe kom je uit bij die startline? Zeggen we een orendebutant. Willem Zwaga. Weer een Zwaga op het Ljouwterscootje. Ja, de zoon van Ulbe, oud kampioen. Ook ambitieus. Hij wil heel graag in zijn debuut hier voort bij de beste zoon eindigen. Nobel streven. Nou, we zullen zien hoe dat uitpakt. Hier zien we het zogenaamde pin-end van de lijn. Dat is een rare Engelse term, maar ik weet niet hoor. Het is de 4e tonnen van de startkaart al. We bolten het nou bij de Elgiet. En nou draait het. Akrum, we hier al instudeerd. Voorheen bol het nou Akrum. Grauwel is al rond remming. Mat naar wel stag. Maar ze zijn al bezig de posities in te nemen op de lijn. Ja, want het is nog meer dan 3 minuten. En dan moet je dus heel goed uitrekenen hoe volle tijd het neemt. Als je nou stag gaat om dan correct bij die line uit te komen. En is er ruimte? Krijg je de ruimte van de collega's? Of juist net? Moet je de boppen blijven? Moet je even remmen? Het is een tactische spultje op heel hoog niveau. Wat heel tijd meer skippers goed beheersen. En wat die start zo boeiend maakt. De Jouwer. Maar Rijenga, Dirk-Jan Rijenga, die draait. Heel rustig. Lang war, leidt er boppen. En staren gewoon ziet je ze alle keer haar plakje op die startline. Dus je dat ze dik ontremming binnen, zoals het heet. Dus nog geen gang. Scoort een trot wetter heen, de fokken los. Net te snel bij de lijn. Want het is krap hier in die hoeken. Net volle ruimte. Ja, en ik heb beter 10 seconden te laat starten dan 1 tel te betiet. Want dan moet je heel nog bij waarom, hè? Dan moet je, ja, je moet de lijn heen.
Dus, en opnieuw starten. Maar ja, het is nooit ideaal. Maar we hebben wel situaties, vooral direct op Grauwsjongen, dat sommigen toch, doordat ze die vrije slagmaatje kennen, toch verrassend weer voorin komen kennen. Maar het is nooit een gewenste uitgangspositie natuurlijk. Dus je weer scoort, tot wetter gingen, dan rem je met spul, zweden erin traapje, net te snel. De puts erachter zelfs. Dit is maximaal. Alles om maar zo goed mogelijk uit te komen op het juiste moment op de startlinie. En de spanning is op dit moment om te snijden. Hier een orendebutant, Sietse Brouwer, voor het eerst skipper op het vensterskoetsje. Wat kan hij brengen in dit kampioenschap? En de minste situatie is wat de Kestel hele wind door de lijn gaan. Maar als er iemand van onderop komt en die kan die omheen dwingen en dan mag de scoort nog lukken, dan mag de waai wezen en dan wordt oer de lijn hinnendrukt. Want iedereen wil natuurlijk, we zullen daar al van onder naar gewoon ze opkomen, wordt zijn stuk daar, ljouwt. En dan stuk je bovenin het witte scootje. Ik denk, Huzem, die drinkt hem er tussenin. Die had geen rug van een paard. Ja, en we zitten in de laatste minuut, dus de spanning groeit. Dit is Huzem. Die wordt al over de lijn drukt. Die is al te betiet. Die kan gewoon op. Of heb ik het schot yet? Ik heb hem even mist. Heb je het schot al? Nee. Er volgt een dubbelschot achterom en dat betekent dat er in elk geval een talskippen te betiet over de startlinie gang is. Ja. En dan hing het er even van hoeveel scootjes, want wie meer dan 4, 5. Nou, er is net een exact aantal voor. Maar als het schip, het startschip en het contraschip net meer constateren kunnen waar te betiet weer naar waar wel, dan moet, als het heel overzicht voort is, dan moet iedereen op nij. Ik heb het onjoen op een kotter, maar ik heb nog geen zicht op. Even zien. Nou, we hebben hierboven een reerde bal, zeg ik, op de kotter. Een ongeldige start. Dus alles moet weer om. We moeten opnieuw starten. De gretigheid spotte ervan aan natuurlijk in de eerste wedstrijd in Grauw. De omstandigheden ben ik zo geweldig. De man ben te gretig geweest in deze eerste start. En dus moet iedereen waarom. En hoeveel minuten krijgen ze nou voor de tweede start? De 6 minuten begint de procedure opnieuw als de bal voortgaat. Dat is 1 minuut. Wij zullen even de stopwatch erbij pakken. Ja, dit zijn de zenuwen. Alles is strakker voor. Iedereen in de beste positie. En als dan machinaal te betiet bent. En het wie al duidelijk. We konden net de hele lijn hebben. Vooral hier bij Huzem. Beschutt even waarom. Wie het vierste betiet. En misschien kunnen we nou eens op de 3D-beelden eens even waarom zien wat er nou krijgt badden met die startprocedure. Die mooie 3D-beelden die Sint-Wurg beschikbaar binnen. Werd alle scootjes op zichtbaar binnen. Misschien kunnen we daar even de lijn in beeld krijgen bij het startschot. Maar het weer duidelijk dat het om meer dan 1 en 2 scootjes ging. Er weer een hele riege te betiet over de startlinie. Ja. Daar zorgen we de scootjes. En nu zie je de startlinie even. Die rent daar achter Del. Dat is de lijn. Nou, ik had je net echt de tijd bij staan wat het precies is. Het lijkt erop dat dit correct na de startwest is. Dus dat de meesten er al oorheen en wien. Maar het is ook wel duidelijk dat er een heel bosk oorheen en wien. En dan zit er maar 1 ding op. Algehele herstart.
En nu hebben we wat een exacter beeld van de start. Misschien dat we daar even een sjen kennen. Daar zien we de rode lijn. En dan moet duidelijk worden dat er scootjes te gauw oorheen binnen. En dit is al op 20 seconden voor de start. Is er al een doorheen. Ja, die shut nou dat hij weer even wat waarom had, maar je ziet dat hij nog net helemaal over de lijn weer waarom is. Nou, weer. Maar die ontneemt wel het zicht natuurlijk op een hele protoren scootjes. En vooral ik het zicht op de startkorter, want als die het net machine kent, dan die bepalen wanneer het geheel te betiet door de lijn is. Wij moeten mijn skien eigenlijk maar even het startskip in de gaten houden. Daarin wordt onjoen wat het vervolg wordt van deze startprocedure. Ontiteit. Maar de scootjes dus weer even een sikje om de posities. Er hangt nog steeds een rede bal op de startkotter de 7 wolden. Nou, deze bal voortjit. Volgen maar in je Scott. Dan is het 1 minuut voor de nieuwe procedure. En de nieuwe procedure die begint met 1 gele bal. Dus we beginnen net meer 10 minuten, maar 4 minuten voor de tijd. Staat Lien Kleer met een touwtje. Ik zie de schutter nog net. Oerles. Ja. En als ik het zo zie, dan neemt de wien ik een beetje ta. Dus kans dat het nog wel wat spannender wordt op de startlijn. Nieuwe wedstrijdleider, of tenminste de oude wedstrijdleider is ook nog in functie, maar wordt dit hier al assisteerd door de nieuwe wedstrijdleider op Grauw. Sikkel van der Meer aan de 20 gedien. En die draagt nou het stokje voor. Stiet ek in bovenop dek op zijn klokje te zien. We komen in de buurt van de nieuwe startprocedure. Maar we willen zelfs graag dat deze wedstrijd uiteindelijk zetten zal. Vijf tellen. De rode bal is eruit. En dus begint de nieuwe startprocedure in Grauw. De hele bal zitten dan net in, maar ik moet de hele bal niet geven. Ja. Dus jongen, tot op heden nog geen gele bal verschenen. Die komt door een binnen een minuut nou. Dus tussen de reed en de gele zit 1 minuut. Dan klapt dat precies dus. En dus groeit de spanning weer op al die skippen, op al die scootjes. Hoe zo de trolly kapjes heen gaan op dit stuit. Hier krijgt hij Pieter Meter in beeld. Hout van, ziet ze van Jereveen. Daar is het schot. 4 minuten. En dan is het een hoopje dat de hele vloot deze keer al goed over die startlijnen komt. Want het publiek zit met smart te wachten op de street van deze 14 scootjes.
En er is een soort publiek. De hele markant, zo vieren wij je kennen. Helemaal vol met boten. Haast alles wat druwt en het water op kan, leidt je. Daar leidt het net om. Jongens, als je er straks in of hebben de mensen daar voorkeur voor één hoek? Het zal je wel verder op een ja, dat is over daar. Met de kont erin? En we binnen nog 4 minuten voor de start. Ja, de start die is op de Wierde Ier. Dan moeten ze misschien al opkruisen naar de Peenster Ier. Terug de 10 op naar de Pikmar. En daar gaan ze dit hier wat nice in de route. Want wie het oorzaakt dat er dan een slinger maken worden om het Great Island. Daar gewoon omheen. En nou lezen daar nog 2 ton. Daar zit een extra kruisrakje boven in de Pikmar. En dat maakt het misschien nog wel wat spannender, Elke, hè? Ja, het is oors wie het ijs, maar deze wien. De 10 weer natuurlijk altijd voor het publiek. Zeker spektakel als daar net terug in de zielekoeren. Maar het is haast altijd zo dat hij wel bezield is. En dan, ja, dan is het een rak weg gewoon, zoals het hier niks in gebeurt. De keilkoor haast net voorbij, dat word ik net, daar zit je in. Dus het is allemaal verlenen tijd. En ook dat is heel leuk, ja, echt voor de wedstrijd. Ik voor de meesten die op de Pikmar lezen. Daar nog een extra boei inline. Boei 2, zoals het hier op het kaartje staat. Dus dan ontstaat er nog weer een cruiserakje. Dus een cruiserak, voor de meesten die nog net zo vaak nooit zien jet had, is een route naar de boeita die net bezield is. Dus de kerst net rug van boei naar boei zielen. Er moet een slag, een bakboord, stuurboordslag of meer in zitten. En dan ontstaat de street. Dan is het bekrek waar de goede vlaag, de goede wal oppikt. En als eerste bij de tonnen komt. Ja, dat is nee dat dit hier 2 kruisrakken in de route Bigrauw. En het zou samen kennen dat er toch wat meer verrassingen op smit. Maar eerst maar eens een keer goed van start. En de tijd ticket voort. Hoe lang hebben we nog voor het startschot? Het is om precies te wezen nog 2 minuten voor het startschot. En ze zijn alweer betiet, ja. Ze zijn alweer betiet. Ze zijn alweer onder remming. Dat betekent dat het al in de positie inom hast. Zuidwesthoek. Die gaat er nog even helemaal achter del. Die loopt nog op stuurboord. En je mag ook bij de boegen starten. Dat is net verbeen. Maar het is haast kamikaze hè, om stuurboord. Dat wordt net met tastingen. Ja, heel enkel valt er wel eens een gotje in al die bakboordskippen. Dat je de stuurboord doorheen banen kennen. Maar dat is een zeldzaamheid, hè? Nou, dat lukt haast net meer. En hier al heel net. Dat is... of je moet al correct in de gaten dat er een wienskifting op het juiste moment is. Yes, wat jongens hier. Ja, dit krijg je bij de start. Alles druwt op en maar. Er is amper romte. En zo kan je dus anders ook dwingen een koers te verhoren en ze zelfs oer de startlijnen drukken. Zit er nog op 44 seconden. Huzum loopt weer op dezelfde positie. Dat is link. Je hebt niks te vertellen daar. Maar als je slaagt, ja, dan ben je spekkeper. Ze lezen al heeg, hè. Ze lezen al heeg in het veld. Sjoch het. Nog 30 seconden. Maar het lijkt dat er een gatje is. Alles druwt op en maar daar bij het bovenste tontje daar bij het startschip. Ja. Huzum besluit alweer om boven het schipdeel te gaan. Die had de start alweer mist. Die had geen gatje gekregen van de orenskippers. En ben dit net te betiet. Dit is een individuele valse start. Dat is meerdere deelnemers. Wat goed is, we straks de witte vlagen op de kotter. Maar we zeggen, Huzum woer weer op hetzelfde plakje starten. Ze krijgt ik al te betiet werden.
En waren kon net eens het gotje vinden. Ze lezen hier boven op de kotter zelfs. Ja? Ik bedoel, dit is een minne situatie. Ja, dit is toch de gretigheid. Dit is toch de spanning. Ja, dan kunnen we toch wel echt praten van een valse start, letterlijk en figuurlijk, van Johannes Meter. De nieuwe skipper op het Huizemer scootje. Ja, hoe de kotter dit wordt registreren. Ze zijn letterlijk en figuurlijk op dat mooie houten boordje van de scootjecommissie Grauw. Maar er is nog niks verlend. Ze kunnen gewoon op starten en opnieuw beginnen. Maar een top 3 positie zou net meer gebeuren. Dat wordt een hele toerjoert voor Huizem en voor Johannes Meter. En waar we hier er nog meer? De Snitse Pan. Ik opnieuw. De kampioen van Vlietnier. Mooi ik achterom sluiten. Ja, dit is... Ja, dat is ook net het begin wat de oude visser graag gaan boeren. Hij is oors vaak voorzichtig, neemt geen onnodige risico's. En binnen dan nog meer skippen de pineut. Ik ken het zo netje en ik weet net dat ik zeer drachten er 4 waar omkomen, maar dat ken ik door de beelden van de camera komen dat hij wel al verder in het veld ziet. Waar je voorop? Is dit het grauwste scootje? Ik ken het dan netje. Ik net op het track and trace. Maar Bolzert zit hier heel mooi bij. Mat straks, we zeggen grauw daar. Ik denk dat het grauw is. Het klinkt meestal een gele kopje voor Sjen. Heel dicht bij het publiek. Delvaart die vreegt romte voor de wals als het heet. En dan is Akkerem verplicht om hoe start te gaan. En Lemmerik. Ja, het is toch Grauw die een prachtige uitgangspositie had op het thuiswetter. Maar in elk geval, de SKS, Twaardoor Santje is los. Nee, een valse start. Nou dan toch echt het begin van de eerste wedstrijd. Een paar skippen moesten opnieuw starten. De Sneker Pan en Huizem in elk geval. Die maten er achterom. En nu is het wachtje welk scootje als het eerst de 10 in kan. En dus een hele knappe slag maken. De hele mannen. Langwar, Lemmer, mooi achter maar aan. Maar waar is het de Boppen? Grauw, die gaat met rode win. En waar zit je? Akkerum gaat echt rode win, maar daar leidt nog een voor. Is dat het Jervingen? En die lieken toch wel hele goede papieren na. Ja, als dit live is, dan is het... Of gaan we hier de startlijnen nog? Nee, toch? Nee. En jij wel wat... Mooi. Ja, dan is het Jervingen. Jervingen. De debutant. Prachtig mooi in de voorrang. Jongen, wat zal dat een bevrijding wezen. Dan hadden de eerste slag te pakken in elk geval. We zijn er vanzelfs nog lang net, maar het begin is dan wel heel lekker voor Sietse Brouwer. Op het Gerben van Manen scootje. En daarachter zie ik Ljouwert prachtig mooi in de top mooi draaien. Het zou toch wel het hier van de verrassingen willen kennen. Schitterend, jonge jongens die zich mengen in de top van de oude vakman. Maar misschien kunnen we even in het oerzicht van het track and trace zien hoe de verhoudingen ongeveer liggen. En dan, met deze lijn erbij, dan ligt het toch echt wel Jereveen. Wat er een eindje uitleidt. Even afwachten hoe die straks bij die ton uitkomen. Maar die had qua positie een heel mooi plakje. En daarachter moeten dan Grauw en Akkerum onvallen. Maar daar Boppen liggen echt nog scootjes. Hè? Die kennen dus een kwartere route misschien naar de tonnen vinden. Die ben al jijder natuurlijk had hij een stuurboordslag naar Boppen te maken. En dat moet Jereveen nog dwan om de 10 in te komen. Maar de wind zit er altijd toch wel wat oors aan de boppenkant. Onderin, hier, hartstikke vrije wind, geen last van de bosjes. En als er iemand dat weet, dan is Grauw dat wel natuurlijk op het thuiswetter.
En de Zuidwesthoeken hebben we er hier ook bij. Die hebben we nog net neemt. Maar ik prachtig mooi de vooraan. Dat grote skip. Ja, die leidt Boppe Grauw Ja. en Boppe Akrum. Dus Auke de Groot, die docht het prima. Vliene hier wekte er al wat verbazing terug hier in Grauw. Gewoon heel creërs op een 4e plakje te eindigen. De overwinning Vliene hier op Grauw wie voor Jeroen Pietersma met Drachten. Voor Albert Visser van der Lemmer en voor Gerard Pietersma van Jannewoud. Maar de Zuidwesthoekers zie je dat doe echt al knap beren. Ja, en je zegt, die ken ik nou weer even wat heger dan het vingerzielen. En ik Grauw zielt weer wat heger dan het vingen. Want nou gaat die windje, die flauwt al een beetje daar al. Ze matten wat aan. Want tuurlijk, het is mooi dat je die positie hebt. Maar echt, na de eerste boeironding, dan weet je pas hoe je eruit komt binnen. Want ik daar bovenin, Jenne wat. Want je leidt daar wel mooi bij. En de jouwer, als de jouwers komen, ik die hicht te pakken. Dit is nog spannend waar het eerste routine ken. Ja, het is vaak toch wel een indicatie waar pakt die eerste bovenste tonnen. En we zullen Jereveen hier omheen. Ja. En die is mooi romte voor de wal, Frederik. In elk geval, Zuidwesthoek draait mooi. Draait hij op tijd. Want hij maakt hem wel romte aan. Maar Nou, het is de jouwer die het als eerste om de bovenste tonnen gaat. Heel Ja. netjes. En die kan dus kiezen voor de vrije slag de 10-1. En nou wordt het moeilijk. Nou ziet ze Brouwer, shut heel dan net wat er al hieronder zit. Jenne Wout, die gaat al oestag. Maar met de geek oer stuurboord, je hebt geen voorrang. Vandaar dat ze die tonnen zo rom omsnijden vanzelfs. Om maar zo vol mogelijk ruimte te gaan. En dan hoop je de gong erin te houden. Want Jereveen kroept nou richting de jouwer. Ja. De Zuidwesthoeken zit er heel mooi tussen. Jenne Wout, die maakt door de win. Maar daar is Lemmer nog tussen. Ja. En er zit nog een skip tussen. En ze gaan trotsen win, maar in feite hoeft het net. Ze mooie trofvaren op bakboord en de orenskippen dwingen. Dat om is de door de hele win te mannen gaan. ertussenin. Ja, De jongbazen zie je elkaar op. nog een debutant voorin. Prachtig, prachtig gezicht. Maar het is de jouwer wat eerst spekkeeper is. En we zeggen hier dat Grauw al remt voor het Bolsward, het Akkermersgoedje. Houdt hem even in. Jouwt hem wat romte. En omdat de scootjes een waarschijnlijk beetje onderin, dan kroept alles op elkaar bij die tonnen. Er is maar zo'n beetje ruimte. Er moeten 14 scootjes deel. Die moeten alle keer terug dat smelle wetterke, de 10. En dan op naar de Pikmar voor het volgende cruiserakje. En Maar dit is belangrijk, hoe het hier uitkomt. En straks ik met de eerste gijp. Maar hier maakt al de meters. Hoe het eruit komt. Jenne Wout helemaal achterin. Onder alle zeilen. En als noemerlijst de Snekerpan, de kampioen van Vliene hier. Of zit je nog meer achter? Ja, Nee, er zit nog één achter. Wat zijn. Dus dan had wat zijn. Daar echt net lekker zitten. En dan is dit het scootje van Huzem nog. Dat is de achterhoede. Dit is de kop van het klassement voorlopig. De jouwer, Jereveen. De Lemmer zit daaronder. De hele Moanne, de Zuidwesthoeken. En Akrum dan op het 6e plak. En nu gaan we op naar de tonne nummer 2. En dat is die nieuwe tonne, we hebben het al eerder over hier. Weer een mooi cruiserakje op de Pikmar Shieldwood. Ja, dan is het dan toch Johannes Meter met Huzemersgoedje wat de Riege sluit. Nee, er zit nog één achter. Wat zijn? Wat zijn sluit de Riege hier voor eerst in Grauw. En die zal als laatste de 10 in de slag
naar het Grut Eiland. Ja, de fok moet even bak. De kop moet omsquat worden van het scootje. Tempo erin horen. En in de achtervolging van waar weet wat er nog mogelijk is. Maar het zucht er in eerste instantie van wat zijn. Net goed uit. Vietje scootjes, toch zo'n smel wetterke. Ja, nou. En nou hebben ze de mazzel dat hij bezield is. Dus net dat er een slag maken moet worden. Wij kunnen even zien naar de track- en tracebeelden, want die had een heel mooi oersjoch van hoe het nou achter elkaar leidt. Maar er stonden erbij de Jouwer, het Jereveen. Lemmer daar toch kreeg tussen. De hele mannen. Op de vierde plak. Ja, en dan gaan we terug naar het Staverse scootje, de Zuidwesthoeken. Akkerum, Grauw, Langwar, Jochen Jennewoord en op zien Ljouwert. Mooi achter elkaar. Terug dat smelle wetterke. En dan oer de Pikmar naar het volgende kruisrakje. En dat maakt het toch wel interessant hier in Grauw. Dit is voor de Jouwer. Dus zeg ik al dat hij nou ook al een beetje afstand neemt. Prachtig mooi, want het is een grutskip. En op deze smelle wetters ga je rond te nedig. En als je hindert wordt er gewoon, ja, het geldt ik verloren. Maar dan komt zo'n skip net op gang. En nou kan er gewoon zijn eigen koers. Toch maagdelijk wetter varen. Dat betekent geen kringels in zowel in het wetter als in de lucht, verstoringen te horen scootjes. En dan heb je een groot voordeel. En hier hebben we de man, de Akkermis. Die besluiten had om 2 weken goed te zullen, zou er zelfs zijn had. Ja, dat weer vaak het euvel. Een hele sterke eerste weken. En dan de tweede week dan zak het spul bij onderen in het klassement. Nou, dat Maatoors dit hier had er zijn. Met een beetje getemporiseerder. Feest vieren naar de eerste goede weken. En dan hopelijk de tweede weken ook meiden aan. Prachtige beelden. En hier zien we dat ze net zoals gewoonlijk terug naar het starteiland gaan. Maar nou, eerst afvallen. Achter de bosjes daar loopt nog een boei en daar met de Jouwer haast in de buurt wezen. Ja, die is nou om de tonnen heen. De Jouwer die draait, die gaat het tweede cruiserak in van die eerste ronde. Ken de vrije mar op zitje had nog geen last van horen en kan controleren. En wordt nog Jereveen daarachter. En daar weer achter de Lemmer. Er zijn nou toch wel wat gatjes ontstaan. Want ja, als je ergens onvallen kent, dan is het wel in de cruiserakken. Nou is dit een kwart cruiserakje, Ja. maar is hier nog wat winst te helpen? Nou, het is moeilijker. Want je zegt, nou, dat ze willen gewoon helemaal boven naar de wal. Ze zullen hier al koor ik nog wat volging gaan. Maar ja, als je wat te winnen hast, dan kerst gewoon het avontuur op gaan. Ja, het publiek daar langs de 10 die had natuurlijk eretribune plakken. Zitten er deun bovenop. En ze treffen het jood, hè, met waar. Voor de wedstrijd nog een paar rijndrippen gaan, maar het waar is nog fantastisch. En ze kennen de scootjes haast onrijden hier. En in het eerste cruiserak van die eerste ronde, daar komt dan toch een onvaltje. De hele mannen. Die had besloten om toch jeder gelijk bij boei 2 hoe start te gaan. Net achter de 3 kopper in de zon. Maar gelijk de aanval. Wils de Jouwer intussen ook oerstag is. Jereveen volgt. En het is de Lemmer die het daarachter ook weer aansluit. Voorlopig als nummer 3, maar het lijkt erop dat de hele mannen al wat een positieverbetering had. Nevens uw track- en trace systeem leidt de hele mannen op dit stuit op het 3e plak.
die is voortdurend oerstag gegaan. En als je dan de meters sjoggen die ze online hebben, dan hoeven die minder vier te zullen als de lemmer. Ja, die cruiserekken, dat zijn dus de gelegenheden waar je onvallen kan. Daar kun je je eigen koers ziekje en soms met een goede vlaag enorme winst hellen. Maar dat is ook een gok, want er krijgt ook de vernieling in, hè? Ja, dat is wat in positie is. Ik bedoel, en ik ga natuurlijk nou nog niet op een klassement, maar wil je onvallen, maak je onvallen, dan doe je dat. Maar als je ondertussen snits ik al op een signende plakje lezen. Na die valse start. Dat betekent dat ze zich al mooi midden in de middenmoot nestelen had. En de jouwer, die gaat als eerste om die tonnen heen, hè? Die tweede bopperste tonnen. En mij dus de route weer omnemen. Jereveen nog altijd op het tweede plak. En dan, de hele mannen, is die de lemmer voorbij. Het liekt erop. Ja. En dan had die Klaas Westerdijk, die debutant op de hele mannen, dan toch een heel mooi slagje die in trok direct om die tonnen het cruiserak in te gaan. En in dit geval had hem dat een plak winst op smitten. Knap jongen. Die jongen had natuurlijk ondervinding als wedstrijdzieler. Maar op scootjes, ja, is het misschien toch een onverhaal. Nou ja, hij had ik op scootjes altijd wel zield. En het laatste hier adviseur wordt zijn. Maar hij er zelf voor staan. Zelfs wat lemmer mooie tuig. Oh, die gooit de broek los. Meer balling in het tuig. Heel winserak. Dan hoeft het er net zo strak op te staan. Dan moet je weer in het zeil zitten blijven. Maar hij had de ondervinding wel op scootjes. En, maar als je alle lest zelf op een schouder haar schipper, verroor het hele spultje. Nou, een roemerak voor de scooten. En dan is het een toer om hierin te hellen, hè? Ja, dit is... als je hier beginnen, we sjuggen al hierin, die zie ik het wat een hegere positie, dat ze net oer hem heen rennen. En dat is het Jereveen. Die dwingt het hele mansje wat achter hem te blijven. Jouwer gaat ik al wat mooi. Want je wil net dat je concurrent je de wien uit de zeil neemt. Het oordekken. Het oordekken, want dan rent er vaak net in. Maar twee hoe je heen, want je leest even helemaal stil. Maar ja, had al je skippen voor je spul oploeven, Ja, dan kun je als noemen of jou er echt mooi tussen trots steken. dat is het gevaar van loeven. Dat te redden, zoals het dan heet, maar voortgaat met de welbekende bonken. Dan hebben we de helte hand van de eerste ronde. We gaan 2 cruiserekken er nog op zitten. We krijgen nog een heel roemrak. En een haast voor de winsrak. We hebben rond. Nee, de startlijnen. Daarachter leidt tonne 5. En dan hebben we 1 route hand. Ja, er komen onderling toch wel wat gotjes. Het is al een keer uitzocht. De scootjes rennen ten opzichte van elkaar haast lieke hut. Er zitten maar hele lietse verschilletjes tussen. De zeilformules binnen dusdanig onpast dat eigenlijk alles ongeveer lieke hut ken. En dus komt het heel dit meer aan op de kundigheid van de bemanning en de skipper. Zorgen dat daaronderin, ja, het beeld is correct even voor het al. Die ene nog maar de fok gewoon aan dezelfde kant als Grutzeil en de oren de loer er al in had. Dat betekent de fok aan de andere kant, dan komt de wien haast van achteren. Nog maximale zeiloppervlak houden om alle wien te pakken. En de jouwer rint er al een mooi eindje in je rak.
Dat is toch, als dat schip 1 keer op dreef is, dan rint het als een trein. Dirk-Jan Rijenga. Vliene Ier, hier op Grauw. 8e. 2 Jelien. De kampioen van de SKS. Dus dat de man zielen kennen, dat is wel duidelijk. Maar wat kan hij dit hier met de jouwer? De start is prima. En hij gaat als eerste weer de 10 in. Dat smelle wetterke. Ja, sterker best dan best amper meer in te heljen. Ik zie er wel een vlagen in het wand bij de jouwer hingen. Een rode vlagen en dat betekent een protest. Ja, dat wordt even mooi in beeld gebracht. Daar is de rode vlagen. Ja. En dan ben ik benijd zien waar dat is. Of dat er een weer omkrijgen had. Dat zullen we op de eind van de wedstrijd weten. Als het tenminste maar de vlagen over de finish gaan. Ja, je zou denken dat dat dan misschien bij die bovenste tonnenwest is. Of misschien al in de start zelfs. Het maakt in de startwest of in het eerste cruiseraak. De bovenste tonnen wie hij al 4 voor iedereen uit heeft. Geen mogelijkheid in de situatie te rijden. Dat maakt bij de startwest. Maar hij had nou toch een indrukwekkend gotjeslaan, hè? Dit is een... Neemt hij hier dan al een voorsprong op zijn eerste overwinning van het nieuwe seizoen? Ik kan zien dat we nog meer protestvlagjes vinden kennen. Voorlopig nog net. Dit is een groepje wat nog vervelend voor hun tenminste dicht bij elkaar zit. Wat natuurlijk wij mooie beelden oplevert voor in het cruiseraak. Spannende. Ja, altijd wat les van elkaar, hè? Altijd les. Je zoekt gewoon om elkaar vast. Je houdt elkaar vast. Als je 1 keer even los binnen. Het is de wervelingen in de loft. En de wervelingen, je zult het wel wat verweer en ik zijn jouwste scootje maken. Nou, daar maakt die oren weer terug in. En de stroming. Dus, Ja, de jouwer die kiest vanzelfs de bovenste kant van de wierde hier. Helemaal vrij. Een wereld zijn zit er tussen hem en het Jereveen. En de hele mannen. Ja, die groep zit vlak op elkaar. En hoe zal die strijd daar ontwikkelen? Hij rent maar uit. En docht op dit stuit hele goede zaken. Om exact te wezen rent hij al 140 meter voorsprong op de achtervolger, de eerste Jereveense scootje. Ja, en wat door deze scooten? Zie je die elkaar op? Zo Lemmer kiest echt de hegere kant. Jereveen doet meer naar de midden toe. Ja, de hele mannen die zitten vlak achter. Die willen hem vanzelfs uitdekken. En de Bob in de Zuidwesthoeken, die kiest de kant van de Lemmer. Wat meer heeg op. Hetzelfde door het Grauw vanzelfs. Daar is nou ruimte. Wat doet Akram? Akram kiest weer toch een beetje meer de middenwij. En dan Langwar, daar weer achter. Ja, die groep zit heel dicht binnen. En die groep kan in het eerstkomende cruiserak best nog wel eens een keer wat wisselingen veroorzaken. Maar het is voorlopig de jouwer die alles vrij voor hem had. Vrije wien, vrije ronde. Die kan maar uitziekje. En dan kun je vaak juist nog verder bij de vloot bijrijden. Hè? Ja, die had een hele mooie uitgangspositie. En ja, wat ze daar deden is Grauw en Bolzert, zie je die lege kant. Dat is gewoon nou in principe, het is een bezieldraak, dus zo min mogelijk meters maak je naar die tonnen. Dat er een peer wat heger gegaan is, zoals wat Jereveen in had, is zuiver om het
hele maandje net oer hem in het litten. En die shirt nou ik het hele maand een kierstrik gewoon voor. Net mooi te gaan. Maar zo'n maandje wel volle meer meters naar de tonnen daar. Ja. De shirt hier. Er is een groep die kiest daar de bovenste walkant van de wierde hier. Er is ook een groep die zie ik het meer de midden van de mar op. Een ruchtere lijn naar de tonnen daar. En dan is maar te hopen dat ze bij die tonnen nog krek genoeg voorsprong houden om er nog voordeel te draaien. Ja, we zeggen hier akkeren. Ik nou zie ik de meters die ze meer maken, zie dan wat de jouwer maatje maakt. Want ik kan ervan uitgaan dat die rechtstreeks op de ton al gaat. En deze hele mannen en Jereveen moet er straks nog weer niet onder een taal om die tonnen te redden. En Akkerum had het middenkeersen en had een hele mooie vlaag en wien. En die zielt al Lemmer en Zuidwesthoek en Grauw voorbij, zoals het vanuit dit perspectief is. En juist in zo'n mooi voorderwinserrek is het prachtig om even uw track-and-trace systeem erbij te pakken. Even zien, waar leidt iedereen ten opzichte van, maar waar is de tonnen, waar is de nummer 1? Dus je de staan even linksboven in beeld. En je ziet ook even de volgorde. De verschillen die er ontstaan. En zeg maar naar de witte lijn bij jouw favoriet ongeveer zielt. Die voorste groep die zielt naar elkaar. En helemaal achterin hier Ljouwert in de achtervolging. Het is eigenlijk lang waar, wat is dit? Die zeiltekens die kloppen nog net heel dol. Daar wordt nog aan werken. Het plaatsje is wel heel mooi, maar grafisch moet de namen nog even correct bij het juiste scootje maken worden. Dat zal van een week vast van maar komen. Maar we zullen wel de verschillende scootjes ten opzichte van elkaar lezen. En dat we dan even meegaan naar voren. Daar ben ik er wel heel benieuwd naar. Dan zullen we dat intussen Lemmer oer de hele mannen en oer Jereveen heen gegaan is qua meters. En dus toch een aardig slagje maken had in dit Vorderwinserak. Ja, dat is, ik denk op track and trace, qua meters zal dat heel nog kloppen. Maar bij de boeironding hebben we de binnenste skippen. En ze hebben nou inmiddels gijpt. Jereveen, hele mannen, die hebben voorrang op de boetenste skippen. Dus de skippen die dichtst bij de tonnen zitten. Of de boot, zoals Lemmer dan, het volledige schip vrij had van de orenskippen. Zeg maar een lijn oer zijn achterdekker, achter zijn roer langs rennen kan. Dan maakt het voordeel. Dan moet het door voor Jan. Dus de meters, de shirt nou ook al dat het verhoort op het track and trace. Dat kan nog heel snel. Hier is nog net zo vol wat te zeggen. Nee, de virtuele stand zou Jereveen dan in deze rak van het tweede naar het vierde plak zakken wezen. Maar het is alle keer minimaal met de Lemmer en met de hele mannen. Dus de strijd om die bovenste plakken is eigenlijk heel boeiend, Joert. Ja, ik ben er maar krijg begonnen en het is al razend spannend. Het zit je deun op mijn koor. En ik ben nou benijd. Dus ik ben nou haast bij de boei. Jereveen, de hele mannen. Die zitten vlak binnen maar. In de vierde zullen we de jouwer nog. Ja, die leidt echt vrij. Die kan makkelijk om die tonnen. Maar dan, waar we het aan het worden? Want de Lemmer leidt heger en verder van de ton af. Ja, Kan Jereveen hem daar nog tussen drukken? Kan de hele man hem daar nog tussen drukken? Ja, en Jereveen had je toch tactisch wat een foutje maken. Want ze hebben wel loeft. Maar als dan nog eens een keer en dan gaan ze de wien wel uit de zeil. Maar als het dan vervolgens hoe stagmast, of tenminste een gijp haast, dan worden de orenskippen met bovenste skip. En het lijkt het nou toch dat Jereveen haast parkeert leidt. Die leidt haast stil. Die zit achter de Zuidwesthoek. Achter de Zuidwesthoek, achter de hele mannen. Het is nou even de vraag, is hij nog boord aan boord? Maar het hele mandje, met het hele mandje leidt er prachtig bij. Die had van geen lijst. Maar ik de Lemmers had een mooie uitgangspositie. En de Zuidwesthoeken wringt hem daar toch een beetje tussen. Ik ten opzichte van de Lemmer nog, hè? Maar die moet wel heel vrij en voor de orenskippen. Maar ze willen hier om te bij de boeihaaier.
Albert Visser praat al mooi. De Zuidwesthoek. De wortel omroepen. Romt hij aan. En Ondertussen. de jouwer die komt in de buurt van de onderste tonnen. Die kunnen we in ieder geval noteren als nummer 1. Maar hoe komt het dan met de rest? Jereveen even, zeg maar, die dood. De jouwer is al om de tonnen. Had onze grafieken u net bedriegen. En de hele mannen die is het vinger voorbij. En ik... Nee, er is er niks van te zeggen. We gaan nou Het spannende moment komt nou. En dat is de lemmer vrij van Heerenveen. Ja, Sattersjen, ik. Dus Dan maakt Heerenveen dan achter de Lemmerdel. Maakt de Heerenveen achter Starendel. Dat denk ik net. Maar de hele mannen die had de beste papieren voor het tweede plak op dit stuit. ja, Heerenveen is eromheen. Zuidwesthoeken maar erachter del. Akker met een heel soort rond aan. Is nog net onderwing. Deze manoeuvre, ja, die maakt rond voor die boeien aan. Die komt er onderuit. Het is een... Daar hebben we Grauw. Grauw leidt intussen al Boppen, Akkerum. Dus Ek Grauw is wat terugscoot naar Boppen. De oude visser van Grauw. Ja, het is officieel zien, Thuiswetter. Hij scoot naar de top 6. En dan is toch de verliezer het vinger in dit rak. Van een Die nog even. tweede plakje naar een vierde plakje. En de hele mannen. De hele mannen is voorlopig een hele keurige nummer 2 in deze strijd. Wilst het verschil met de lemmer minimaal is. De lemmer en de hele mannen. Dat binnen 2 scouten die strijden om het zilver, het tweede plak. Achter de jouwer, achter Dirk-Jan Rijenga. Die een hele beste eerste wedstrijd had van dit hier. En dan ben we dus uiteindelijk met de tweede ronde hier in Grauw. Ja, naar woord hebben we nog net zo volle hand. Die zielt ergens anoniem op het ziende plak. En dat is toch ook altijd een kanshebber voor het kampioenschap. Gerhard Pietersma vliegen hier in het wetter van Grauw op een heel creërs derde plak. Dat was toen een heel goed begin van het kampioenschap. Hij had vanzelfs de ambitie om nog eens een keer kampioen te worden. Vliegen hier een creërs tweede plak. Per minder wedstrijdjes zitten ertussen die hadden hem letter opbrutsen. Dus koer Douwe Visser van Snits. Zijn negende kampioenschap toen helje. Maar Gerard Pietersma zul je net blij mee wezen. Voorlopig een ziende plak in Grauw. Misschien kunnen we nog even waarom helje de ronding van die onderste tonnen. Trek en trace. Werd de Jouweren zo heel knap als eerste omheen kwam. Maar daarna van alles gebeurde.
En het lijkt wel dat het wien wat onhelpt. De koppen worden wat grutter voor de boeg. Het is Akram. Pieter Meter. Piet. Een orenkoers ziek het. In het kruisrak. Hij gaat bij de vloot wij. En kiest voor het gelok naar boven. Ja, hij liet zich daar wat verriefelen bij de onderste ton. Kwam er heel rom omheen. Grauwlooi achter hem. Maar snijdt hem heel gerongen. En daar terug. Zie je er in de opslot achter de orenskoetsjes. Ja, kan Heerenveen staan horen? Na die hele goede eerste slag. Een liets beetje aanzakken. Het vierde plak nog altijd natuurlijk mooi voorin. Boppen Grauw, boppen de Zuidwesthoeken. Maar wat kennen ze nog? Kennen ze nog een slagje naar voren, meidje? Want ek de Lemmer en de hele mannen binnen nog binnen bereik. Of moet ze hun vierde positie maar meer verdedigen? Nou, voor een eerste derde kampioenschap hadden ze een prachtig mooie wien. Dit is het mooiste wat er is. Ik voor de taskogers. Vol tuig. Net hoeven te reven. En voorlopig hing het nog altijd dat rode vlagje in het skotje, in het wand van de Jouwer. Dirk-Jan Reijinga leidt 4 op kop, maar houdt het vlagje in het wand voorlopig. Ja. Het is altijd de vraag. Van nou, ga je dan Safir op kop lezen? Weet ik net dat er een protest waarom is, maar haal je maar in of hel je maar uit. Het ene is gewoon op de regels zielen en zeggen van ja, ik steer niet meer op. Wat voor plakje, eindig je. Ik protesteer. Voorrang is voorrang. En het oren, dat is wat meer een politieke beslissing. We moeten nog 14 dagen. En dan komen we zich wel weer eens zien. Dus dat ben ik benijd dat vlagje de finish helpt. We hadden er hier natuurlijk wel vaak zien dat ze vlak voor de finish het vlagje er dan weer uitgeworden. Maar daar ben ik wel een paar trots uit. Ja, de tendens verschoot natuurlijk wel steeds meer naar van op de regels zielen. En net meer van ja, we komen al je familie van elkaar, we komen elkaar weer op feestjes in en alles. Dat is een beetje flauw zijn misschien, maar het werkt het wel een beetje zo. En aan de andere kant is het een beetje geven en nemen. Soms is het ook net. Maar als het echt fout is, ja, dan is mijn mening dan maar te trots zetten worden. En dan moet je volgens de regels zielen. Ja, we zielen op de wierde hier. Tweede ronde. En dus gaat de hele vloot weer richting de 10e. En dan op naar de Pikmar voor het tweede kruisrak. Heerenveen, het Oerstag. Ja. Zie ik het om de meest gunstige route naar die tonnen. En we zien het natuurlijk ook die orenskippen achter hun te horen. Ja, die is je nou toch wel een beetje aan het knoeien hier. Oerstag, Weberom, Oerstag. Want hij maakt rond te aan door de Zuidwesthoek en Grauw. En je maakt er zo min mogelijk Oerstag. Ja, dit is waarschijnlijk toch een beetje de zenuwen en het onervarene. De Jouwer. Ken het duidelijker. Hartstikke 4 voorop. Prachtig vrijzielend. Ja, als je zo zielen kennen, dan zielt het vanzelfs heerlijk. Je hoeft net mijn oor rekening te houden. Je kan er links en rechts, zo maakt het niet uit die alle route. Maar je moet wel het gaat houden vanzelf. De hele mannen leidt Boppe de Lemmer. Leidt dus gunstiger voor de tonnen. Zo'n je zeggen. En dat zo betekent dat de hele mannen hier toch weer het tweede plak oerneemt van de Lemmer.
Knap, Zielt. Lietse correctie, hè. De hele mannen wie al om de tonnen heen voor de Lemmer. De Lemmer wie Jereveen voorbij ging. Maar deze zitten onder een heel iets touwtje met elkaar. En dan zullen we toch een iets kopgroep komen staan tussen de Jouweren, de hele mannen en de Lemmer. Dan komt de Zuidwesthoeken. Tron Hennebaan. Die zal dadelijk ook oorstag matten. Zuidwesthoeken. Want kan die hem hier naar een trede platje te drukken? Of moet er nog oerstag? Ja, ze gaan nou oerstag de 10 in. Maar hij kan de Lemmer net bereiken. Hij zit nog net zo vier van de Lemmer meer op. Nee, hij... Maar de Lemmer leidt heger en die kan dus Wim Wijshielen. Grauw, die meldt hem nou toch wat nadrukkelijker voorin. Achter de Zuidwesthoeken voorlopig op het 4e plak. En dat betekent dat ze de veersters voorbij binnen. Dat klopt. Jereveen voorlopig op het 4e plak. Maar Sietse Brouwer. En dan liep het er toch een beetje een gatje te vallen. En daar hebben we Snits en Drachten. En daar boppen leidt nog weer Akkerum. Ja. En als die maar gong om die tonnen zielen kennen, dan kan die nog wel wat inrennen op die middenmoordgroep. En Snits kan voor Janne Wardel, maar achter alle zeilen zit nou ik, de Zwan van Langwaar. Maar even zien wat er gebeurt. Ze matten omheen. Ze matten omheen, ja. De Zwan had voorrang. Snits drukt ze Dan kan al die- hier omheen. Dan kan hij in één klap draaien skippen dwingen. En daar kan je nou wel weer van profiteren misschien. Want die zit er omheen. Gerhard Pietersma. Kan hij hier een voordeeltje helje uit die griebus daar met die orentraaien koeten. Dan moet er gauw weer de snelheid erin zien te krijgen. Want hij leidt dan boppen een hele riege orenskippen. En dat kan een voordeel wezen als je dan krek op die in de 10 bent. Maar er is net zo'n volle wikseljild daar in die middengroep. hè? Nee, dit is juist een peer die gewoon strijdt om omheen te komen. En ik lang Barry meldt zich daar aardig bij. En hier achterom. Toch het beeld toch weer van Oriëren. Huzum, Boordzijn en Hilnel achterom. Het Ljouwerterskoetje. Als we de uitslag van Vlienier erbij pakken, dan wie het Huizemerskoetje Vlienier 13e en het Woudcijnderskoetje 14e. En Ljouwert wie het Doedesteeds de noem het zien in grauw. Ja, hier, het is al een keer wel bezield, maar het is gewoon heel snel, dus een protte speling had je net. Nee, het ik wel dat de wien een beetje draait. En dan matten ze echt heeg rond. Het is bezield, maar als er nog even onder zit, zoals de Zwan, die zullen we nou daar al killen, maar de Fok, Dus ja, dan dan is... daar even een beste poester erin kreeg. Die Ja. komt nou weer doorheen, maar daar zitten dus wel wat vlagen in die 10. En als dan zag, als het Zwansje daar onderin zit, alleen nog maar vuile wien, zoals dat dan heet, van de orenskippen krijgt, ja, dan is het dan maar de vraag als het hem helst. En dan komt er net in en dan komt het waar en dan komt de hele vloot doorheen. Dus ze houden je stief de kant om die hichten te pakken. En dan zullen we de Fok klapper in van de Zwan. Zit ik deun op elkaar hier. Wordt even zoom voorop. Is er nog ruimte? Zitten we net op zijn helmhout? Nee, correct net.
Ja, dit is voor het publiek natuurlijk geweldig. Ze zitten hier haast aan boord van die scootjes. Dat maakt het zo mooi om hier te zien in Grauw. Daar bij de 10. Daar zie je zuiver haast mee op een wal. En dan is dit wind nog, kun je wel zien. Ze moet omheen. De pik maar op en dan komt daar straks voor de tweede keer dat cruiserakje Bob in. Daar bij het grote eiland. En helemaal in de vierde kunnen we terug zien van de Jouwer. Zaan en leidt hij eruit. Wie als de 10 nog vol zit met scooten. En dan zien we toch dat die hele mannen het gotje net lietser maken had. Wel lietser maken had bedoel ik. Ja. Maar het camerabeeld is een heel lang voort. We zullen het even zien. Ja, nee. We zien het nou. 83 meter is het gotje tussen. De hele mannen rent in op de Jouwer. Jongen. Wat een debuut. Van die Klaas Westerdijk. De jongste skipper van de hele vloot. Gisteren nog beurs in uitsturing in het Scootjecafé. Blaas net heeg van de Tour. We zien het wel even waar we komen. We doen het best, zei er. Nou, en dat is wat hij bedoelt met zijn best man. Ja. Voor het tweede, dan ben ik benieuwd naar de rest van de kampioenschap. Ja, dat is prachtig. De Jouwer Roestag. Die kent de tonnen bij de. We zien hier om je zinnen de vlagen al hier wat strakker staan. Als de scootjes ik scheven tot water gaan, dan win je helft wat aan. Dat is voor de ene wat gunstiger. Oren zullen we hebben wat minder win gaan. Maar voor het publiek prachtig. Wils de computer onjouwt dat er voorlopige tussengestaan is. Ian de Jouwer, tweede hele mannen. Tredde, Lemmer, vierde Starum, Zuidwesthoeken. Het vijfde plakje over Grauw. En die ben dus voorbij Jereveengang. En dan zullen we de Snekerpan intussen waarom alweer op het zonde plak. Alweer in de tweede route. Voor Drachten, Jennewaard, Mjoggende en Langwar voorlopig op het ziende plak. En dus kroept die vloot toch weer naar een kwartaar en binnen er nog wel degelijk wisselingen. Boppen zeggen we de Jouwer. Hier wordt prachtig meishieltje. De mooie duels. Dit is de hele mannen van de achterkant. Ja, prachtige beelden. Dat is het duel. Voorlopig de hele mannen en de Jouwer. Die zie je elkaar op. Maar daar vlak waarachter de Lemmer. Albert Visser, laten we dat net vergeten, van de Lemmer. Silje Vliene hier al naar een heel creërs tweede plak daar. En leidt echt nou weer prachtig in die top 3. Hè. Die had je toch wel nog door dit wetter. Daar zullen we de hele mannen om het tonnen heen gaan. En die had dus nog de voorsprong op de Lemmer. Toch nog wel een aardig gotje hè, bij de Jouwer. Maar de strijd voor het podium is nog net uit diep. Je ziet we dat het scootje van de Lemmer met de Geek in de tonnen aan zit. Ja. En dat is een verschil met de IFK's. Want bij de SK's maaien jou de tonnerijtje. Ja. Je maait de Geek steeds met de tonnerijtje. Maar die IFK's die volgens het witte boekje, het internationale reglement, zielt maak je in geen enkel deel van het skip de boeirijtje. Dus dit is volledig legaal. Maar dan schuif ik een beetje de betoefdheid van de skipper die gewoon in het gatje doekt. En denkt, ik wil die hege wal weer horen. Om toch die ongevallen
Ja, en dat had Albert Visser heel goed jongen. Want virtueel leidt hij nou toch op het tweede plak. En is hij nou de hele mannen weer voorbij. Het gaat maar om metertjes. Maar voorlopig leidt Lemmer op het tweede plak achter de Jouwer. En dus krijgt voor de hele mannen. Ja, daar komt de Jouwer alweer aan. Roemerwien. En op achtergrond ben al die oren scooters nog druk ontkruisen. De Jouwer docht hier poer beste zaken op de eerste dag van de SKS. Dirk-Jan Rijenga, die had hier zijn scootje prima aan de praat. Ja, en dat is het aardige van een track-and-trace systeem met metertjes erbij. Het is nog haast om het 10 seconden dat er verschil komt tussen. Dan leidt de Lemmer weer te worden, dan is de hele mannen weer te worden. Ja, die het lezen. zijn maar metertjes, het zijn roemen raken. Dus dat zijt eigenlijk net zo hele volle. Dat zien we aan Spacien bij de eerstvolgende tonnenronding. Ja, het is boord aan boord. En we hebben ze correct even jongen met Veen die dan oploefde. En dan hele wing opvaren om net in de vuile wien van Oor te komen. Maar je vervolgens dan weer de turen naar de andere kant van het schip brengen. Maar ja, dan zit je alsnog weer in de smarige wien van Oren. En dat is denk ik wat Lemmer mooi de hele waan hebben ziekerd. Eerste maar onder. En dan straks trot het 10. Gijpen de giek naar de andere kant. En dan best hij niet een keer het heegste schip. En het heegste schip waar de eerste wien krijgt. En hier die hele vloer die bij Siekje mij om dichterbij te komen. Deze scootjes hadden al even stikdreger, die hadden al geen les van elkaar. Zuidwesthoek gaat de loer er al in. Wiels de oren de fok nog op bakboord houden. En zoals het ze krijgt lieken dat de hele man er ongeval op Jouweren. Had Jouweren er natuurlijk een verschrikkelijk soort voordeel van. Dat de Lemmer en de hele mannen met elkaar in gevecht gaan. En dat kost meters. Dit is het duel op dit moment. De hele mannen en de Lemmer. Haast boord om boord. Ze bezieken alles om die tuigen zo wijd mogelijk uit te zetten. Om zo vol mogelijk wien mee te pakken. Om daarvan te profiteren bij de eerstvolgende tonnen. Want daar gaat het straks om. Ze moeten haast helemaal naar onderen. Op de wierde hier. En dan zie je dat ze als binnenste schip bij die onderste tonnen komen. Wat het zal lezen blijft, dan is de hele mannen nog altijd de noemer te maken. Maar oh wee, de Lemmer die goede vlaagwol krijgt. Dan kan het samen eens omwijzen. Maar dit is al een keer in het voordeel van de Jouwer, denk ik. Want Ja, we zullen het even door de meters. Dik 170 meter. Ze krijgt nog 83 meter weer wat de hele mannen van de Jouwer al ziet. Dus het is het dubbele worm. Ja, en het ben net alleen nog die twee. Maar degene die erachter zitten, die komt er direct weer bij. En je profiteert, nou, we zeggen het al, ze kunnen haast gewoon een op het terras zitten van dat vakantiehuisje daar. Ze kennen zo verschrikkelijk mooi romzielen. Zoveel tijd door. ja, misschien kunnen we nog even het track-and-trace beeld te vast toveren. Dan zullen we even in oorzicht het grote god wat de Jouwer had. En die hele klute die daarachter zit. En nou is de hele mannen weer krekt op het tweede plak. En dan de Lemmer weer. Het scheelt alle keer helemaal niks. Grauw, ja, die zit er dan toch weer een stukje achter op het vierde plak. Maar je zult het wel ontstaan om Jereveen ondrachten. Dat scoot heel niet heen weg. Die gaan alle keer les van elkaar. En het is heel moeilijk om daaruit te komen. Dus het gatje tussen het veen en drachten wel wat groter. Maar de noemers 2 tot en met 6 die zitten heel dicht bij elkaar.
En dan is dit toch een beetje wat men graag wil. Namelijk een proto-scooter die elkaar net een soort ontrennen. En dus een stukje spanning in een wedstrijd. Ja, en nou ja, dit meer alle mensen die altijd poelen, zoals dat dan heet, en Jelting zetten op waar de nummer 1 en 12 treien wordt. En ik weet net dat er een soort het hele mandje er al tussen zetten hier. Nee, dat mag je voorlopig best de verrassing van de dag nemen. Klaas Westerdijk, debutant-skipper op de hele mannen. 20 hier. En nou direct al meidwaan in die top treien. Zelfs om een tweede plak. Dat zou een grote sensatie worden als er dit vasthoudt. En Grauw doet hier ook mooie zaken. Kwam al mooi te start, maar toch mooi een paar bakboord-stuurboord situaties. Toch weer wat achter in de middenmoot we daar, maar skarrelt prachtig mooi rustig naar voren toe. Echte klassementzieler. Ja, je ziet de scooters al hun eigen routes opzieken. Grauw de loerde erin. Ja. Die waait al uit. Gaat uit die lijn wij. En gebeurt je nou maar de hele man hetzelfde wat ze krijgt met Heerenveen gebeurde. De hele man hebben gedwongen om hegere koers te kiezen omdat Lemmer hem deun op de kont zit. En Grauw zei ik door een ruggenstreep naar de tonneta en je bent terug. Mooi nog een ontloren hier. Ja, dan wordt het interessant, want hoe komen ze dan uit bij die tonnen? Hè? Die leidt nog wel een eindje voort. De jouwer leidt 4 voor. De hele mannen liep het nou toch al een beetje voor te lezen op Lemmer. Maar het is Grauw wat Boppe beziekt daar dichterbij te komen. En hij rent qua meters echt in op de voorste treien. Douwe Visser van Grauw, ja. Meervoudig kampioen. Zit al zo lang in die SGS-vloot. Die hoeft neer met te vertellen. Die weet precies wat de godsjes lezen en de mogelijkheden. Is geduldig. Is vaak de koning van het constante ziel. Hij was toen eens een keer kampioen. Toen hij die, volgens mij maar 1 keer of misschien net eens 1 keer won. Maar wel heel tijd tot 2, 3, 4 jaar. Ja, zak is dit kampioen worden. Geduldig trossielen en hij zocht wel dat die scooten voor hem. Die ben ik ontwrakselen en dan lezen mogelijkheden. Ja. Is we de middenmoot. Ja, dan wordt hij het heger opziet, vrij van de rest. Krijgt er toch een heel soort gong, maar met ik meer meters al een maatje. En als de track en trace dus net bedriegt, dan is intussen Grauw zelfs al opscoot naar het tweede plak in deze wedstrijd. Oer de Lemmer hinnen en oer de hele mannen hinnen. En dat is dan toch wel een knap stukje vakwerk van Douwe Visser van Grauw, hè? Ja, dat komt ik mooi terug dat hij windraaid is. Normaal als het dan even wat heger opziekest en dan mag je nog eens een keer weer vallen. Of als Grauw die jeder valt, dan bist de gong wat kwijt. Maar de wind is verdraaid. Dus hij stiert mooier in de tuigen. En we zien het hier. Je kist het heel duidelijk zien. Links het scootje van Grauw. Maar protte gong dendert oer de Lemmer en oer de hele mannen heen. Helemaal in de vierde. Zien we de jouwer. Die leidt nog op een respectabele voorsprong. Dik 160 meter voor nog op Grauw. Maar Grauw zet hier echt de onval in het roemerak. Nee, de koppositie, in elk geval naar de nummer 2 positie. En nu is het zaak dat Lemmer en de hele mannen de koppen bijhouden. Want de wedstrijd kan je wel eens een grote beslissing krijgen. En nou is het de vraag. Is Grauw vrij voor? Dat kunnen we vanuit deze positie net zien. Maar het lijkt het wel al dat Lemmer er al voor kiest om achter de kont van Grauw. Ja, die gaat achter de kont van Grauw deel. Want die maakt Grauwste rond aan. En is dat maar de hele man ik kunnen houden. Ja, en dan komt de Zuidwesthoeker daar weer achter. En die stuurt hem direct in. Dat wordt als even dringen. Nou leidt de Zuidwesthoeker daar nog wat roemer achter. Maar het kroept wel in waar daar bij de tonnen.
De hele mannen, ja, die leidt nou toch duidelijk achter de lemmer. Is dus van het tweede plak naar het vierde plak verschoot. En dan zie je maar dat het in één rakje samen toch verhoor je kan. En net eerst in de kruisrakken, maar juist in de rommelrakken. Ja, Had dat nou echt mijn ondervinding te krijgen? dat is zeker. Het is ook een hele moeilijke keuze. Maar ze binnen hier, het is nog moeilijk te zien hier. Ik bedoel, dan moet de camera even wat meer naar voren scoren, de boord. Want dan kunnen we zien dat ze vrij is. Grauw is vrij voor, dat is duidelijk. Ja. Die kan voor de orenboordendel. Maar het lijkt het nou wel dat hier is de lemmer nog net vrijer. Dan is De hele man. mannen het binnenste skip. En dan zou die voorrang krijgen met de oplemmer. Die voorrangsregel die gaat nou bij de ene, ik geloof bij de SKS binnen 2 scheepslengtes in. Je schuift de cirkel. Die trekken 2 wij hem wol. Ja, hier schuift de cirkel. Op dit moment, als het nou maar de kop erin vaart. Nou, jouwer is het al, die had geen in lijst, maar die boord erachter. En dan is het binnenste schip. En er is een lijn achter het dek heen en dan is het net vrij, het voorste schip. Dan met het boetschip, in dit geval lemmer, met de romte Jan onder de hele mannen. Ze zijn er haast ontdaan. Je moet je net in de war brengen met de zeiltekens. Die moeten nog even onpast worden. Maar de positie van het tweede schip, dat weer grauw. Daarachter lemmer en de hele mannen. En die beiden, daar gaat het dadelijk om. Voor het derde plak. Want grauw is voorlopig spekkeper in dit rak. Ja, die prachtig mooie slag. Huppatee. En dat is juist wat we al eerder aan hadden. 2 man elkaar ontstreden binnen. Dan kun je die eigen gatje pakken. En nou lijkt het toch ja, dat de lemmer. Ja, nou binnen beeld even wat onduidelijker. Ja, de lemmer is voor de hele mannenkaam. En de hele mannen kiest heel verstandig om daarom te gaan. Maar de verschillen binnen minimaal. En we krijgen nog een paar boeiende kruisrakjes. En ook een paar roemerrakken natuurlijk. Dus er is nog niks wis qua eindklassering. Het zijn dan misschien dat de Jouwer wel hele goede zaken doet. Die consolideert die grote vastsprong. Maar de nummers 2, 3, 4 en misschien ook nog wel 5. Die kunnen nog wisselen. Voorlopig is het grauw op 2, de lemmer op 3 en de hele mannen op 4. En dat is toch heel knap van Grauw. Ja. Die kwam toch, als het eerste rak, met even zien van een 6e zondeplak. Dus die had dat heel mooi dingen. Ja, en wat met die middengroep? Die strijden eigenlijk alleen maar om plak zo'n of 8 en heger. Volle meer er net te hel, want dat gat is wel groeid. Drachten leidt voor eerst op het zo'nde plak, Bigelix. Meer dan 450 meter achter de koploper. En dat we dan lang waren, die zit over de 800 meter. En Huzum en Jennewaard. Ja, die ben je hoort eigenlijk uitspelen. Ja, er is niks meer rond te doen. Tenminste, voor het klassement. En wat Je kennen de al loeken. Dus. Maar het is altijd vervelend dat het de eerste dag al is. Nou, ik zie ook Bigelix Snits net eens meer in de top 10 staan. Nee. Daar ben ik wat oors van verwacht. Die Dus hebben dat altijd- verrast me dan ook. Ja. En het rode vlagje wappert nog altijd in het wand van de Joosters. Die trouwens geweldig op kop is. Ja, je kiest wel zien dat het toch wat harder begonnen is te waaien. Want je spot het water aardig heger op als in het begin van de wedstrijd. En ze krijgen gejuich, ja de man. Het publiek wil gewoon iets kaart zetten van de grote zaal van het Jouwse scootje. Wat deun bij de lijn de Elgiet.
Dirk-Jan Rijenga. Goh, wat zal die een heerlijke eerste dij beleven zo. Ja, dat best een keer kampioen geweest. En dan het hier erop, dan wist er volle vierde dan eerst. Dan haast het altijd zoiets van, lukt het me nog wel een keer? Nou ja, ze bent het natuurlijk nog net. Maar zo'n start is natuurlijk fantastisch. Want dan wordt er altijd nooit voorseizoen jongen en dan wordt er altijd praat. Ja, goed voorseizoen en dit en dat. Maar dat jouw geen garanties voor de SKS, dat is toch een wedstrijd op zich. Wat we daar aan het over gaan. De grote winnaar van het voorseizoen, dat weer Akkerum. En Akkerum zit net meer in de top 10. Nee. Zak het ik al. Maar die strijd erachter. Om het tweede, derde, vierde plakje, die leidt nog helemaal hier tussen Grauw, de Lemmer en de hele Monne. Ik had net zien kennen, maar goed is dan hoop je dat het boei een beetje versleept wordt. Want ze kennen nou het cruiserak. Ja, natuurlijk is het nog een cruiserak, maar ze kennen nou in één keer helemaal haast vanuit de onderste boeien rjocht op het cameraskip asielen. Maar er bent toch nog een keer. Jereveen kiest toch de ongeval. Die denkt van, ik ga wel plakken verschieten. Die wil ook weer in heli. En die zie ik het de boppenkant. Wat de jouwer ik al eerder die in had. En dan is me correct, wat doet de concurrentie? Wanneer gaan we het rode? Helemaal kiest echt voor de slag naar boven. De Zuidwesthoeken, die gaat mee. Ja, en ook in de oren van zelfs ik, maar die rijdt ze daar ongeveer in de wal. En misschien kunnen we nog even een keer naar de track and trace. Want daar is heel mooi te zien dat de grootste part van de vloer nog om die tonnen nog daar om de ene walkant zit. En dat de jouwer al heel mooi vrij om die orenkant. En die kan met een lange slag naar de tonnen toe. Eromheen en helemaal vrij de kriet in. De tienje, mag ik zeggen. En die oren hebben alle geen les van elkaar. Maar daar is wel de strijd op dit stuit. Wils dus track and trace systeem denk ik ook wel eens in een waar is, want die had nou Grauw op nummer 1 staan. Nou, dat ook eigenlijk net leeuwen. Nee, dat... Ja, we sjurren de beelden, sjurres. Het is voor het eerst dat ze eens even alles een beetje loslitten met deze wedstrijd. We sjurren het onder de jouwer, oh, de Grauwsters, sorry. Maar, waar is de jouwer? Had een orenkoers kiezen dan de Grauwsters. En dit Zo. komt dicht bij elkaar, ja. Dit komt dicht bij elkaar. We zijn die 224 meters die er eerst tussen zitten. Die ben oplost. Het is nou minder als 20 meter. Grauw gaat maar vlak achter de Jouwerdel. En dan had Douwe Visser van Grauw wel een hele goede slagslijn ten opzichte van de Jouwer. En dan kun je zien, dan praten we de hele tijd over riant op kop. Vrije wind, vrije golven, geen verstoringen. En dan moet er toch nog onder de bak rijden gaan. Ja, dan komt er in één spanning echt voor dat eerste plakje waar hij dat tocht. En dan moet Dirk-Jan Rijenga nou echt het kopje erbij houden om goed bij die tonnen te komen. Want anders had hij Grauw op een kont zitten. En hoe komt het met de wind uit? De Grauwsters matten nog een slagje omheen. Wils Grauw wel een stuk afstandnaam had van zowel de Lemmer als de hele Moanne. Dus zij gaan op dit stuit wel heel hut, ja. Misschien dat zij dan toch wat profiteren van die huddere wind. Dat skipje daar meer winst uit heli kan als die oren. Ik denk dat het in de slag zitten had.
helemaal als het onderin zit, daar rommelt die wien altijd een beetje daar bij de peen. En dan kerst heel lang langs die kant skarrelen en dan komt de wien maar mooier en mooier en gunstiger. Maar, en je ziet weer, wat is het verschil nog? Ja, het verschil is net volle, hè? Ze meiden er een bloedstollende, spannende strijd van nou. Want het is echt Grousterskoetsje in volle vaart op jacht op de Jouwer. En oer bakboord. Grauw had voorrang op de Jouwer. Ken de Jouwer nog voor Graudel. En daar is de tonne. De fokkenist. Nou, Rijenga. Dit wordt kniepen, hij moet gong horen. Ik denk dat het er nog correct van Del kan. En die Jouwer. Oeh. Nou. Oeh, maar er aanhoren of maar er net aanhoren? Roppen naar elkaar. Er wordt roppen naar elkaar. Moest het grauwste scootje aanhoren. Ja. Protest. Tammo Oosterhof. Protest. Mensen in elk geval dat het erop. We zullen nog hier vlagen. Wat weer? Het Rijenga hier een soort. Jongen. Gaat de koploper hier nog heel naar de mist in? Of... Dit kan natuurlijk corrupte consequenties hebben voor de uitslag. Want als Douwe Visser van Grauw hier gelijk rijdt en hij hing het protest erin. Ik zie nog geen bewegingen. Nee. Er wordt nog wel een. Ohne Tjerkstraf erop. Wat doen we? Daar is de vlagen. Die komt uit de route. Ja. Daar is er al. Zo. Ja. En dit is toch een hele verrassende wending. Waar je dat toch? Hij wordt toont. Zoals het jet. Onroppen, tonen en ophingen. En dan is het... Jongen, dan lees je samen mooi de hele wedstrijd op kop. Onbedreigd, je nergens zwaar over te maken. Je denkt al aan de huldiging. En dan mag je nou nooit denken, wat gaan we nog doen? Een rondje draaien. Het is dat het mooi bij de SKS. Nou ja, dan ben je afhankelijk van de horen skipper, of hij dat accepteert of net. Maar dit zet wel de hele wedstrijd op de kop. We zijn er even stil van. De Jouwer een strijdlengte voor. De Grausters die daar in één lang rak naar tas zielen. En dan kunnen we misschien in de track en trace nog een keer waarom zien hoe dit nou correct ziet. Mij die beide scootjes. Wie er genoeg ruimte of net. Rechts zie je het scootje van de Jousters. Ja. Links boven, daar komt Grauw het beeld in. En moet Grauw dan omheen sturen vanwege de Jousters of net? Dat is de vraag. En het lijkt erop dat hij toch wat omheen sturen moest. Nou, afvallen. Hij moest wat afvallen. Hij moest hem vrijvaren. Dus beetje op een knik. Weer wat vertekende beeld. Het is wat moeilijk te zien, want daarvoor kreeg hij hem al even heel goed. Maar dat mooi. Maar het lijkt er al inderdaad op dat hij op het laatste stuit toch wat afvallen moest om het jouwste scootje vrij te varen. In ieder geval, hij hier een raadje kent, denk ik. Maar als je hier net echt een rijtje in, volgens mij. Maar ze komen die voorzorg al een beetje, maar ja, die voor groot. Ah, het is alleen maar leuk voor de wedstrijd. Maar hier is mooi beeld, mooi vlak bij de heen. Ja, en dan kun je zo'n wedstrijd een hele nuivere wending krijgen. Dan denken we al van nou, de strijd zit in het tweede, derde, vierde plak. Maar de hele koppositie leidt op de kop in. En nou is waarschijnlijk, krijgen wij een persbericht binnen van het jouwste scootje. En dat is waarschijnlijk dat de vlagen net een protest wie het zien een oorskip, maar het zien het SKS-bestuur. Want er is wat aan de hand met de veiligheid, of tenminste de originaliteit en de veiligheid. Het gaat over het mastbeslag, wat volgens het SKS-bestuur net in water is, maar wij zullen het even verder uitjipje. Maar dat is waarschijnlijk de protestvlagen van de Jousters. Dus net zien een oorskip, maar het zien de commissie. Ja, Ja. dat weer dus het protest van de Jousters. Het zien de commissie.
Maar intussen had de Jousters zelf een protest krijgen van de Grausters. En zolang het die rode vlaggen hingen bloed, dan kan deze hele uitslag die er naar zit te komen nog helemaal op een kop. Nu weer aardige zaken dus in deze eerste wedstrijd van de SKS. Die het nog net dien is, want we zitten nog vol in de strijd. Maar werd al van alles speelt. Ja, het gaat dus om een mastbeslag en de originaliteit. De Grausters, of de Jousters vinden dat dat veiligheid is. De SKS had het aankeurd, maar... En daar is waarschijnlijk, dat is ook een langer oorlog geweest. Dat blijkt, Jousters aan een persbericht uitgebracht. Ook bijzonder dat we dat nou tijdens de wedstrijd krijgen, maar dat is misschien een verklaring op de rode vlaggen. Maar ik denk dat dat iets is voor nooit de wedstrijd. En dat wij het ziel maar even volgen moeten. Ja. Ja, de Jousters die stellen gewoon heel duidelijk van dat Beharren de veiligheid voorop staat. En dat ze daarom het besluit van de SKS-bestuur net opvolgen kunnen voor wat betreft dat mastbeslag. Ze willen het net aanpassen zoals de SKS het voorschreeuwt. Want dan is de veiligheid van de schipper, de bemanning, maar ook van anderen van oren op het water in het geding, zeggen ze. Onvoldoende speelruimte tussen bevestiging van de zeilval aan de mast en de gaffelbek levert schade op aan de materialen. Dit met het gevolg dat tijdens het zeilen het grootzeil los kan komen en de giek zal zakken. Dit komt op de bemanning terecht, wat zware lichamelijk letsel tot gevolg kan hebben. Nou, omdat de skipper haar verantwoordelijk viel voor de veiligheid uiteraard van zijn bemanning en dergelijke. Haar ze protest onttekenen, vandaar de protestvlaggen om boord van het Jousterskoetsje. Maar intussen hebben we dus in de wedstrijd ook een rode vlaggen bij het Grausterskoetsje. En dat is wat zien de Jousters. Dus het is nog net weten hoe het hier komt. Het is toch dat er op vele fronten gestreden wordt. Zowel op de technische kant als op de zielkant. En beide keren is Jouweren erbij belutsen. Ja, en willen we nou misschien even weer omschakelen kennen naar uw strek- en trace systeem. Want het duel tussen de Jouwer en Grauw, dat is nou een heel boeiend duel. Die beide scouten onderin elkaar haast niks. En waar komt dan Assen als eerste bij dat bopperste cruiserekje aan? Verschil is liets, maar het lijkt er op dit stuit dat de Jouwer nog een beetje voordeel had. Ja, wat is dat wurg? Ja. Dat je witte dat je misschien wel fout zit in die situatie met die boeironding, dat weten ze natuurlijk nog net. Nou ja, de moest maar bewijzen, als die Jousters, als stuurboord, dat het vrij voorwier is. En ja, dat lijkt mij heel moeilijk in deze situatie. Hier in de Grausters. Ja, en die rode protestvlag die wappert naar hartelust. Deze man die weten van ja, wij staan waarschijnlijk in ons jocht. Wij lezen nou al tweede, maar er zit mogelijk zelfs wel een eerste plak in. Maar dat is allemaal nog koffiedikje. Aan de andere kant kan het betutten dat Jousters het hele kampioenschap voor niks mooi doen. Dat we nou hier wel zitten te zien nou in nummer 1 en 2 gevecht, maar en dat zo verschrikkelijk spietig wijzen natuurlijk. Dat er een potentiële kandidaat het hele kampioenschap eens voor niks mooi hield. Dan ben ik benieuwd wat er achterweg komt. Ja, het is natuurlijk nog die 1. Het binnen 14 strafpunten die je net al ook kennen. Je weet zelfs dat in al die orendagen de concurrentie ook nog wel eens wat onder kon krijgen kan, maar als 14 punten die er net meer aan kennen, dat is wel een aderlating. Als het marsbeslag net klopt, dan klopt dat Manje en Tiesdi en Wazi en de rest van de week en ik net. En ze hadden het bewust dus voor Keersen. Want zat hier waar je het nou vernemen dat nou, er is oerlest geweest en nou ja, ze hadden beide voer bij stik houden. Ze hadden dus bewust voor Keersen. Dus als dan de SKS ik de poortstief had, dan is iedere wedstrijd ongeldig voor de Jousters. Als ze maar dit marsbeslag doen zullen. En ik denk dat het wat mooi te mooi zien had. Mooi de nieuwe zeilformule.
Want de jousters konden er wat tuig bij krijgen. Maar de mast mooi net heger dan, ik weet net het exacte aantal meters. En kon zij het aantal kanten meters doe ik net meer kwijt wat ze op de maximale mastlengte hielden. En daardoor gaan ze het beslag wat onpast om het tuig toch zetten te kennen, het maximale tuig wat ze nou volgens de nieuwe regels hebben. En dat is weer toch de SKS-commissie aankaart, zoals ze het nou vernemen. Ja, dan krijgen we natuurlijk een wonderbaarlijke situatie dat het scootje van de Jouwer hier op kop zielt. Zij protesteren tegen de SKS-commissie. Dat zullen ze verliezen kennen. Zij gaan protest zien van de Grauwsters. Dat zullen ze verliezen kennen. En dan zo als dat alle keer verkeerd uitpakt in één dag het kampioenschap ondegelijk kennen voor de Jousters. En laten we eens even zien naar wat er voor de rest zield wordt. Want hier toch ik eens om het ziel. De Lemsters lezen op een mooie strakke tweede plak. Helemaal er nog achter, maar verliest. Die wordt weer behoorlijk in roem. Troch de helemaal, troch het Staverse scootje. En het Jereveen zakt het wat aus als het nou lijkt. Trachten is het Jereveen ik al voorbij. Virtueel dan. De boei is bepalend. Ja, we kunnen Bob in de maar zien dat de windpoesters stevig binnen, want er gaan geregeld scootjes aardig op in en her. Ze zien ik vol tuig vanzelf, er wordt nergens reeft. En dan ga je om de bak. Je ziet weer de Lemsters op een kont. Voorlopig op een kreeg derde plak. En hier hebben we de beide koprenners. De Jouwer voor op grauw. Maar hoe lang nog? En blijft dat zo? En daar in de middenmoot zien we de Snitsers. En daar vlak voor Jenne Waterbeeld gewoon. En die lezen toch een heel eind achter hier op deze koprenners. Virtueel, dat noemen we Johan en Sien. Snits en Jenne Waard. En dat ben uiteindelijk voor het klassement toch vaak wel podiumkandidaten. Nou, dat kun je wel stellen, maar Snits. En met Jenne Waard, Meervoudig. Ja, Jenne Waard. Maar de Lemmer had nou dan toch wat ruimte gecreëerd ten opzichte van de hele mannen. Dat is echt knap, hè? Van Albert Visser. Die had er weer toegeslagen die in. En de hele mannen die leidt nou toch een heel eind daarachter. Die had nog wat voorsprong op Starum, de Zuidwesthoeken. En Jereveen en Drachten die knokken om het zesde en zo'n plakje. Ja, de Lemsters die gaan nou van je niet lest. En die broezen hut erop in hier. Die mengt zich ik nog in de kopgroep. Dan wordt het nog tieren spannend. Hier hebben we de Lemsters. Albert Visser achter die het helm houdt. Alles keurig in de macht. En die kunnen nou misschien zelfs wel wat inrennen. Op Grauw en op de Jouwer. Ja, dat was ik. En sjuggens naar de wien. Hoe de vaarboom, de loert, mag ik zeggen, kromstiert van het Grauwstersgoedje en kes hem horen. Oei, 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 oei. De wind komt erin, ja, gelukkig kan hij nou, oh. Maar hing je daar wel mee? 3 of 4 man om die boom, die loert daar onder te horen. Er komt een gigantische druk op nou te staan. Dan maakt er ook nog weer uit. Hij maakt er ook weer uit, maar dat was er meer als het voor de wien is. Want op dit stuit kun je dat beter net van. De Jouwer, Grauw en de Lemmer. Dat zijn de 3 scootjes die op dit stuit om kop lezen bij de wedstrijd in Grauw.
De scootjes komen de 10 weer uit. De wierde hier op. En dan zullen we even zien hoe lang het de wedstrijd nog duurt. Want het rent al aardig naar fjouweren. En dan is het maar correct. Hoe lang let de commissie de wedstrijd hier terugzielen? Zit er dan nog een kruisrak in of wordt er eerder aanbrutsen? Ze moeten in elk geval nog een keer omheen. Dat sowieso. Dus zoveel wijze kennen we het laatste kruisrak worden zo. Maar hier is nog niks bepaald. Maar noem maar 1, 2 of 3. En wat zal er door de holle gaan van deze bemanning? Ze hier al een protest zien de commissie SGS. Ze kregen nog een protest zien van het Grausterscootje. Ze lezen nog altijd voorop, maar ja, wat is het wurg? Dat is de grote vraag naar aanrin van deze wedstrijd. Bij het Lemsterscootje gaan ze de loerte eruit. Het grutzeil gaat de orenkant oer. En zij zie je weer de hege kant op. In de hoop om misschien een beetje boven grauw uit te komen en winst te maken in meters. Grauw met Douwe Visser en Lemmer met Albert Visser, zijn neef. Die mengen haren in de strijd om de top te rijden. En misschien zelfs wel om de winst. Het is zuiver wat een flashback hè, met jouw scootje. Ik zou wel eens jij met de commissie in onervaring geweest met het uitdrukken. Of tenminste, het waar toen zijn dat het vlak knikt wie, dat het wat uitdrukt wie, een beetje veebodemachtig en daarop is. Ja, er ik al eens uit de competitie, of gaan ze punten oproepen in de competitie. En nou is er dan weer een conflict mee. De originaliteitscommissie. Ja, spietig. Dat is zo natuurlijk een smet Jan, op dit begin van deze SGS. Want er wordt verder prachtig mooi zield, mooi strijden. Maar dit zou er wel een rare teken nog in lezen. Ja. En net alleen nog voor Joets. De dragsters. Voor eerst op het zonde plakje nog achter Jereveen. Had de graphics kloppen. Daarvoor nog de Zuidwesthoeken. Ja, dit is echt de middenmoot. Noem maar Zaan. Jeroen Pietersma, de winnaar van verleden hier. Laten we dat net vergeten hier op Grauw. Nou dus op het zonde plak. Ja, daar zit de Snekerpan in het achterveld. Ongewoon. Nou, de Jouwer. En daar boppen helemaal grauw. En daar weer vlak achter de Lemmer. Hoe komt het bij de eerste komende tonnen? Het verschil is ook gruwelijk liets. Het lijkt er zelfs op dat Grauw alweer een liets voorsprongje nog had op de Jouwer. Misschien kunnen we dat even checken in de trick en trace. Want daarin is het verschil minimaal. Ja, hier zullen we het even. En het lijkt er zelfs op dat Grauw nou de koppositie oornam had. Het is wel de Jouwer die de voorrangspositie had bij de boei. Ja. Dus de Grauwsters moeten er rekken 20 meter voorlezen. Dat doen ze nog net in dit beeld. Nee. En wat zou er gebeuren als Grauw het wint? En de Jouwer zou het tweede worden. Maar het protest. Wordt het dan echt terugzet? Of... Ja, ik had geen idee van wat de commissie doet. In het slimste geval kan de Jouwer gewoon 2 protesten verliezen. Ja, ze binnen het mijn beslissing net in is en dat gaan ze net. Dat gaan ze de poort stief houden. Hier zullen we de
Grausters haast maar de giek. Hoe het skip van de Jousters lezen. Dan hebben we En hier die- dik oorlel oren zilt en dan hebben we treien scootjes deun op elkaar. Dat zij toch wat oer die snelheden die het heel dicht bij elkaar lezen nou, hè? Ja. En Want de- Lemmer doet er onder terug. Of stuurt er nou op de kant van de jouwe? Ja, dat zal hem nog net lukken, denk ik. Het leek het erom dat hij er omheen beziekert. Nou, dan moet je er haast wel een elektromotor in, hè? Want dat zal wel net lukken onder de grutte teug en die jouwe terug. Ik denk dat ze gewoon tactisch een beetje erom te ziekje. Zodat ze de tonnen aan goed nemen kennen. Ja, dan, want doorheen ren je toch net samen. Dat we onder trog sowieso net. En het liep het nou toch echt. Trots dat knikje dat wat er in die wiede hier zit. Dan verhoor ik de positie van het skip ik natuurlijk. En dan draait in één keer de kont van de grauw. De denkbeeldige lijn achter hoe het schip in. Het draait voor Jouster Scootjedel. En jij er. Ja, Het is daar Grauw zit, die zit voorop. gong in dat scootje van Grauw. Dat had er strakjes ook al zien letten. In die roemerrakken. Dan pakt hij enorm volle meters op de Jousters, op de Lemmer, op neem maar op. Er zit gong in het scootje van Douwe Visser van Grauw. Maar ja, datzelfde geldt natuurlijk ook voor de Lemsters, want die ben je toch biekaam. Ja. Eerst een middenmoordpositie en staren gewoon prima naar voren skarrelen. En dan strijden ze voor de prijzen. Maar de Grausters hebben haast in het Els rak. Het hele Wiense rak, of een heel verre Wiense rak. Nou, die tonnen er helemaal onder in die ieën. Toch iedere keer een aantal skippen pakt. Net in het kruisrak, maar gewoon in een bezield rak. En dat is toch wel bijzonder, hè? Ja, dat kan alleen nog maar als je het spul er prima op staan had. Daar pakken ze echt meer snelheid dan die oren. Ja, en ik gewoon puur tactische beslissing. En door de oren dan maar naar de andere kant uit gaan. Dan krijg je er voordeel van. Ja, ik hoop dat die al... Snits en Jenne Woord, gebroederlijk Nijsnoir. De nummers 1 en 2 van het oranje seizoen. Nou op 9 en 10. Wonderlijke ontwikkeling. De eerste dag van dit jaar. Ja. Wilst de eerste scooten al om de tonnen heen beginnen. En dan zullen we dat op 1. Nou, het scootje van Grauw leidt. 2 de Jouwer en 3 Lemmer. De Grausters nou echt helemaal alleenig op kop. Onderwijs, nee, waarschijnlijk straks de finish. En die zal dan wezen, denk ik, op de Pikmar. Op de Pikmar, bij het starteiland. Bij de Tour. Ja, Douwe Visser shot maar eens even achterom. We lezen nou echt vrij voor. Het rent, het sliet jaagt. Kom maar op met dat eerste plak. Flikt hij het allemaal weer even, hè? Dit is een hele goede schilderwedstrijd. Dit is... En wat is er nog mogelijk in een van de laatste cruisrakken van deze wedstrijd, deze eerste wedstrijd in Grauw? Hoe komt het met de Jouwer? Voorlopig nog op het tweede plak. En Lemmer, tredde. En kennen de hele mannen en de Zuidwesthoeken daar nog iets in budgetten? Het lijkt erop dat die laatste beiden te vier achterlezen. Maar de Jouwer en Lemmer, die hebben mogelijk nog wat te melden. Al is het wel Grauw wat nou ja, superieur de bewijs hield, ja. Ja. Maar nou zullen we hier even naar achteren. En dan zullen we toch ook weer dat het Huizenbescootje, zelfs Snits en Jenne Woord weer voorbijgongen is. Dat is toch ook wel weer een opmerkelijke verschoning in het veld. Ja, dat ben ik in uitslagen, zou je die vaak onderheen krijgen.
Nou, dit belooft gewoon een hele mooie 14 dagen. Als de saffelenwisselingen niet zitten kennen. Ja, Lemmer. Die zielt hier vlak achter de Jousters. Die het echt altijd nog hun protestvlagje in het wand hebben. En het lijkt erop dat zij genoegen nemen met het tweede plak. Of zit er nog een ongevalziening? Want ze zielen er achterom. Ja, het lijkt wel dat Lemmer meer gong had dan de Jousters. Maar ja, dan bist er dan net samen voorbij. En ja, hoe rustig met je bleeuwen. Ik bedoel, wit Ja, de Lemmer van de situatie van de Jousters al. Wit Lemmer de situaties tussen Grauw en de Jouwer. Want dan kun je er ook gewoon op gokken. Bleef er maar, doe maar geen gekke dingen. Bleef er maar rustig gewoon. Het is nog 14 dagen. En waarschijnlijk valt de Jouwer toch wel uit het klassement door. Maar dat is nog... Dat is in ieder geval net onus. Nee. Prachtige loften. Ja, ze staren gewoon meisjebuurs dan toch op voor de finish, neem ik gewoon. De scooters die kruisen alweer op in de Wierde Ie. Die moeten via de Peenster Ie omheen, terug de 10. En daar is het de Lemmer die denkt van nou, let mij eens even een kwadoors beziekje. En de Jousters die reageren onmiddellijk. Want alle keren dat ze boven de Lemmer blijven en elke keer mij reageren, dan komen die Lemsters er net voorbij, normaal sprutsen. En het is natuurlijk Grauw wordt gewoon meegegeven, want die hoeft alleen nog maar te verdedigen. Die zielen vrij voor, die controleert. De oude visser van Grauw, die had nou alle troeven in handen om hier zijn eerste zege van dit seizoen binnen de helling. En Lemmer gaat alweer. Dus wat we eerder zeiden van het consolideren van de maar achterom zielen, er is helemaal geen sprake van. Maar Albert Visser, die gaat vol voor de onval. En dan gaan de Jousters ik alweer. Ja, die zullen toch reageren, matten. Voorlopig is het ervan uit dat ze gewoon mij zielen blijven. En dat dit misschien voor hun klassement een hele goede werk kent. Dus ja, zolang als dat net oors is, zullen ze beziekje het maximale eruit halen. En het maximale op dit stuit is nog een tweede plak. Het zal vanmiddag nog wel even zwitten worden in de protestkamer. Want ja, er moet op hele verschillende gebieden de protesten uitvochten worden. Hoop je natuurlijk in de rin van de dij uitslagen daarvan te brengen. Maar daar zal vast wat tijd oer in gaan. Ja, Ja, de hele mannen van debutant Klaas Westerdik consolideert toch heel mooi dat vierde plak. Zielt toch een prima eerste wedstrijd, hè? Hij blijft voor op Auke de Groot van de Zuidwesthoeken. Die het vierde plakje stevig in handen had. En daarachter, hoor het debutant skipper Sietse Brouwer met het Jereveen, de Gerben van Manen, voorlopig op het zesde plak. En hoe komen ze nou uit bij de tonnen in de Peenster Ie? Die tonnen werd ze omheen matten om omheen de 10 weer in te gaan. Grauwsterskoetje, dat had vanzelfs de beste papieren. En het lijkt erop dat de Jouwer toch nog wat voorleidt op de Lemmer. Ze kruisen er in elk geval een roemvoordeel.
Dat is een goed teken. En het liep er even op. We hadden het kort nog net in zicht, maar dat finish erin lag. Maar ik geloof dat dat al de beelden binnen. Ja, Ja, de Lemmer die gaat dus achter Graudel en achter de Jousters. Lezen van eerst dus op het derde plak. Maar Zielen natuurlijk een hele sterke eerste dij. Albert Visser. Ja, ik een scootje wat wisselend presteert had altijd. Of altijd, maar presteert had. Toch een kampioenscootje. In de jaren van Rijenga. En ik wil die prijzen. Maar de laatste jaren nooit meer bij de top 3. Of net bij de top 3, maar wel net voor de eerste plak. Terwijl dat er wel in zit met Skip. Ja, dit zijn voorlopig de nummers 2. Hing het dat rode vlagje er nog? Net in dit wand. Nou, ik neem aan dat ze dat er net uit. Nee, daar hing het Nee. er. Ja, nee. Zit verschoelen achter het grutzeil. Ja, dat zullen ze er nou ook wel naar uit hellen. De Jousters die hier toch wat met een dubbel gevoel om zullen. Zelf protesteren ze het in de SKS-commissie. En de Grausters protesteren het in haar vanwege diezelfde tonnen werd ze nodig omheen gaan. Als ze wolf geen ruimte kregen haar. En komen ze nou in dezelfde situatie als met Grausters goed? Dit liep het toch wat rommeriger. Zo wordt het. Maar ja, de Grausters kregen hem direct heel goed eventjes. Nee, ja, dit is een... Hier is ruimte genoeg. Maar het verschil bloedlied. ja. En Grauw. Kan de triomfvaart uit Zielen de 10 terug. En kan de SKS kampioenschap hier heel goed beginnen dus. Even een poesterke. Ik daar toch wel wat vlagen daar in de 10. is erbij? Ja, ja. Ja, maar wil je maar in? En dan gaan we ervan uit dat Poppen in de Pikmar straks een finish situatie gecreëerd wordt. De Lemsters even een vlaagje. Ja, in deze valgaard zal net al te veel meer verhoren. Ik denk wel elke. Ik zei niks meer, want wij hebben het al eens even heel gezien dat er iemand op een zetel naar voren zielde. En het waar ik hoor, en Sjurk is even het hele mandje. Komt toch ik weer mooi bij. Wrakselt zich ik even wat los van de belagers van de Zuidwesthoek. En nou En laat Snits. Snits in hier op een 6e plak. We gaan natuurlijk wat de beelden van de koprenners de hele tijd, maar het lijkt het dat Snits in één keer. Dan gaan we de Zuidwesthoeker, die zouden op het 4e plak lezen. En komt Snits hier dan achter. Qua meters zou dat misschien kennen. Daar hebben we Jereveen. Waar zitten de snitsers? Ja, daar hier in het hoekje, daar moeten de snitsers ergens zitten. Helemaal onderin die kierstikken. Deun met de boeikensdel. Ja, ze zitten intussen alweer achter Jereveen, want Ja. ze zitten aan het eind van de tunnel al. Ja. Maar goed, dan is het dan nog wat naar voren skarrelen. Douwe Visser van Snits. En verzin die ik net met dit vingersters. Ja, ik bedoel, tuurlijk, ze leiden nog prachtig mooi het tweede plakje, maar als door in debuut in de top 6, als ze dat horen kennen, zielst, dan denk ik dat de man poer tevreden binnen. Poer tevreden wezen moeten. Ja.
En hier zien we de Grausters. Ze bimmen de vlaggen nog, wat gaat er maar gebeuren? Wat denk je? Ja, de vlaggen gaat eruit, om het Sjerkstra bemoeit er maar even mooi. Het is, we zijn al voorbij, denken ze waarschijnlijk. Dus Ja, dit zijn de Grausters. dit zijn de Grausters, ja, En dat weer het protest tegen de Jousters. precies. Dus die is eruit. Want die is al voorbij. Want de overwinning die zal in de pocket wezen. Daar ging ik gewoon vanuit. Dat scheelt voor de Jousters in elk geval in protest. Ja. Maar dan ben ze er nog net. Want het protest in de commissie rent nog. Maar het is wel een beetje, we hebben het krijgt door hier moet protest. Hè. Hellen ze het er om wedstrijdtechnische redenen uit. Of doen ze het om politieke redenen. Om het maar eens even politiek te nemen. Want ja, als straks het verschil na 14 dagen een paar puntjes is. En ooit zien ze er 14 bij gaan. Dan kan het uitmaatje natuurlijk als het kampioen was, ja of nee. Maar waarschijnlijk weer de verschillen te liets. Om een echt duidelijk protest erop te zetten. Hier is het Huizem roem om de tonnen heen gaat. Ja. En Jenna Waard daar nog weer achter zit. Op het ziende plak voorlopig. Binnen wij vanzelfs benijd. Hoe komt het dadelijk met die voorste treien? Jenna Waard op een joggende stekje. En Akkerum vinden we zelfs op het ziende plak voorlopig. Toch de grote winnaar van het voorseizoen. En ik een mooie start op zich. Alleenig. En hier zien we de voorbereidingen denk ik op een startkort er een beetje. Beginnen we op weg naar de finish. We kennen het nog net zien. Akkerum is om de tonnen ken de 10 in. Jullie zien hier het finish op het startskip joggen. En het eiland. Dan mij we ondernemen dat we ons opmaatje voor de finish. Voor de uitslag van de eerste dag van de SKS op Grauw. Ja, de verschillen zijn nou toch wel redelijk duidelijk, ja. Het is Grauw op het eerste plak. Daarachter de Jouwer. En daarachter het Lemsterscootje. En die treien zullen het eerste podium van de SKS 2000 Zandje vullen. En wil ze wat zijn en lang waren nog in de 10 omgriemen om daar doorheen te komen. Gaan wij naar de finish. Wie leidt erin? Grauw komt nauw op de winnaar. Tussen de Frieske vlagen. En daar is het schot. De eerste winnaar van de SKS in Grauw 2000 Zandje is Douwe Visser. Hij pakte in de laatste route het scootje van de Jouwer. En wint dus op Grauw op het thuiswetter. Tweede plak is voor de Jouwer. Met Dirk-Jan Rijenga. En het Lemsterscootje pakt het zilver, het brons, moet ik zeggen, in Grauw. Maar dit is de man, Douwe Visser van Grauw. Hij zielde joert alles en iedereen voorbij. Hier vier wij de meeste snelheid in de Roemerakken. En wint dus de eerste wedstrijd in Grauw.
En dan zit er toch wel wat verschil tussen de nummer 1 en de nummer lijst. Dan ben er qua snelheden toch nog wel verschil. De lijste mag nog tot de 10 jaar heen. Hè. Wil ze eerst al een paar minuten door de lijn binnen. Dat is nog wel een heel verschil. En het zijn de Ljouwerters. Mooi, een wat minder debuut kun je stellen. Willem Zwara. Die de volgboordjes en het publiek al achter hem aan krijgt. Misschien kunnen we op de track and trace nog even zien hoe het de rest van de finish plak vindt. Het is voor u zal ik even wat 4 voort. Zet nou liep het dan helemaal aan vierde plak. Zuidwesthoek. 5. Heerenveen op het 6e plak. Zo, daar hier we toch ik snits. Krijgt. Ze krijgt, maar het is nog net. Ze hebben nog een cruiserack online. We weten net dat er nog verschoning in de West binnen. Nee. Maar Drachtend zit er nog voor. Drachtend ik nog. Ja, Jenne Wout zit er ik nog vlakbij. Nee, die zit nog achter Huizenberg. En volgens track and trace tot er ik nog een recreatiescootje mooi, maar dat zal niet reizen. En hier zullen we de publiek opbouwen naar Hoest, naar het centrum van Grauw. Ja, en dan zeggen we dat Douwe Visser van Grauw dus de eerste dijtitel pakt voor het Jousterscootje en voor het Lemsterscootje. Maar voor het Jousterscootje hield, die hebben een protest tegen de commissie Centrale SKS. En dat protest, daar hebben wij natuurlijk nog geen uitslag van. En dat kan consequenties hebben voor de uitslag. Dus kunnen we alleen nog maar melden dat dit een voorlopige uitslag is. 1 Grauw, 2 de Jouwer, 3 de Lemmer. Ik ben al monteren.